Televidente oyente, nossa parte para fora de Courtyard Marriott caminha, nós vai apresentar um segmento especial, nós vai oferecer a nossa televidente oyente o discurso de gezaghebber de entidade pública Bonaire, Sr. Edison Reina, de enquadro de sessão que toma lugar de março, geração 7 e 8 de março, com a educação como base para direito de mucha. Vamos para o discurso eloquente do primeiro mandatário de Bonaire. Zoals de dagvoorzitter al had geïntroduceerd, ik heb ook een praatje vandaag en dat zal ik ook even houden in het belangrijke conferentie, tweedaagse opvoedconferentie vandaag. Een belangrijke thema, opvoeden, want hier bouwen we aan ons eiland, hier bouwen we aan onze toekomst. En daarvoor heb ik ook het een en ander in gedachten en die wil ik graag aan u voordragen nu. Een evenwichtige opvoeding is van groot belang om een goede participatie in het onderwijs en de best gemeenschappen te kunnen waarborgen. Een evenwichtige opvoeding is ook van groot belang om jeugdcriminaliteit tegen te gaan of juist stoppen. Een opvoedvisie hoort naar mijn mening ook te hebben voor de woon- en leefomstandigheden van een grote groep kinderen op de 6 eilanden van Caribisch Nederland. Het opvoedingsklimaat op Aruba, Curaçao, Sint Maarten en de Bes-eilanden is anders dan die in Europees Nederland. We hebben hier te maken met armoede, eenoudergezinnen, tienermoeders en kinderen die vaak door hun grootouders worden opgevoed, die zitten allemaal in een onevenwichtige thuissituatie. Dit al te vaak met ouders en of verzorgers die zelfs helaas niet altijd in evenwicht zijn. Ook ik maak me zorgen om de situatie waarin sommige kinderen op Bonaire moeten opgroeien. Gebrekkige woonomstandigheden met te veel mensen in een woning, met te weinig privacy voor kinderen, het ontbreken van vaders in gezinnen, huiselijk geweld, ongezonde voeding, weinig structuur en aansturing. Armoede ligt vaak ten grondslag van deze problemen. De financiële situatie van de meeste gezinnen is bepalend voor de gezins- en opvoedingssituatie. Armoede heeft invloed op vroegtijdig school verlaten door bijvoorbeeld gebrek aan vervoer naar school of gebrek aan voedsel voor voldoende concentratie op school. En ik kan zelfs noemen dat jongeren eerder aan het werk gaan om een steentje bij te dragen aan het inkomen van het gezin en maken hierdoor hun scholen niet af. Ook ik herken de gevoelens ten aanzien van falende integratie. Het gevoel van een groeiende groep op de Bes-eilanden dat er onvoldoende begrip is voor hun taal en cultuur. Ook Europees Nederland heeft soms te kampen met opvoedondersteuning door deskundigen die geen aansluiting hebben met de gezinnen en kinderen. Als een deskundige geen of onvoldoende kennis heeft van jouw culturele achtergrond, dan wordt het moeilijker om met elkaar van gedachten te wisselen vanuit een totaal verschillende culturele achtergronden. Je vraagt je af, hoe kan een jong kind van bijvoorbeeld 7 jaar praten over zijn thuissituatie in een taal die hij of zij onvoldoende beheerst? Wij dienen rekening te houden met dit soort zaken, dames en heren. Kinderen in Europa worden over het algemeen zeer vrij en individueel opgevoed. Op de eilanden is het zeer normaal dat kinderen gecorrigeerd worden op hun gedrag door ouders, grootouders, ooms, tantes, oudere neven, nichten en zelfs de buren. Docenten hebben ook een flinke invloed op de opvoeding van de kinderen en worden gerespecteerd door zowel de kinderen als hun ouders. Wanneer een kind een volwassen aanspreekt met jij, wordt dat op de eilanden als respectloos gezien. Respect voor volwassenen is een van de belangrijkste lessen die wij onze kinderen leren. Dit betekent ook niet zomaar met volwassenen in discussie gaan. Volwassenen worden aangesproken met een titel, gevolgd door hun naam. Wanneer het geen familie betreft, spreken kinderen de volwassenen aan met tio, tanchi, dus oom of tante, gevolgd door hun naam. Dit geldt ook op school, wanneer er gecommuniceerd wordt met docenten.
Helaas merken wij tegenwoordig dat dit tegenwoordig ook in minder mate aanwezig is. Maar goed, dit zal een thema zijn voor een andere conferentie. Daar zullen we later op. Een ongehoorzaam en of respectloos kind kreeg van haar moeder standaard de strenge blik. En toen wist je al wat je te wachten stond. De riem, slipper, palifoentje, stuk touw, alles wat snel te handen was. Dreigen alleen daarmee was ruim voldoende om een kind per direct te laten gehoorzamen. Het zal mij niet verbazen, dames en heren, als er hier in de zaal velen van ons die wel eens een pedagogische tik heeft gehad in het verleden. En, dames en heren, voor u staat hier het levend voorbeeld en een product van deze opvoedmethodiek. Ik heb ook menige bijeenkomsten gehad met de riem, de slipper, de krant. Alles wat in mijn richting kwam. Maar goed, ik moet ook eerlijk toegeven, het was ook nodig. En kijk wat het naartoe heeft gebracht. Dat ik hier u kan spreken vandaag. Goed. In Europees Nederland vindt men vaak dat wij een opvoedcultuur hebben die meer gericht is op gehoorzaamheid en straffen dan op ontwikkeling. Ik ben ervan overtuigd dat velen in deze zaal het zij van plan is of reeds bezig is hun kinderen op te voeden zonder tegen deze kinderen te schreeuwen of slaan. Hopelijk is deze groep groeiende. Ik maak daar ook deel van. Ik vraag me af, dames en heren, in hoeverre geeft interne rust bij ouders hun meer ruimte om te rationaliseren in hun opvoeding zonder geschreeuw of gebruik van fysiek geweld? In hoeverre zal een kind in een gezonde leefomgeving het bloed onder de nagels van hun ouders vandaan halen? Een gelukkig en blij kind gedraagt zich volgens mij rustiger en zal geen negatieve aandacht vragen. At least, that's my way of seeing education with love and not stress. It really takes an island to raise a child. Kinderen op Bonaire groeien op in wijken. Op Bonaire is er behoefte aan meer gezonde wijken, meer speeltuinen, waar kinderen gezellig samen kunnen spelen. Het liefst onder toeziend oog van hun vaders, moeders, grootouders, tantes, ooms en buren. Men kan hier met elkaar van gedachten wisselen over hun opvoeding. Deze speeltuinen behoren helaas vooralsnog tot een droom van kinderen en buurtbewoners. En tegenwoordig zijn ook andere speeltuinen, dames en heren. Dat heet wifi. En dat is ook thema misschien voor een andere conferentie die wij ook moeten behandelen. Goed, opvoeden zie ik niet als een kunst, maar onder normale omstandigheden als een liefdevolle gebeurtenis. Ouders weten dan met zachte liefdevolle hand, niet slaand, hun kind op te voeden. Er zal dan geen sprake meer zijn van geschreeuw, stevig slaan, kind met honger naar bed sturen, seksueel misbruik, incest, kinderprostitutie. Alles wat een ernstige bedreiging vormt voor een evenwichtige en gezonde ontwikkeling van kinderen in alle lagen van samenleven op onze eilanden. Tot slot wil ik graag afronden met een citaat van Jan Lichthart. Jan Lichthart was een Nederlandse docent en filosoof. Hij stond bekend voor zijn innovatieve educatiemethode. Het luidt als volgt. Opvoeding is een kwestie van liefde, geduld en wijsheid. De laatste twee groeien waar de eerste heerst. Cultuur en of gewoonteveranderingen kosten tijd. Vandaag is het begin. Er is mij niks anders dan uw vruchtbare dagen toe te wensen, gevuld met eye-openers en wijsheid. Bedankt voor uw aandacht en voortdurend. Y televidente oyentes, pues este discurso elocuente de nuestro primer mandatario, gezaghebber de entidad público Bonaire, señor Edison Reina, de encuadro de esta sesión, una conferencia chiquito para lo que está el título es tópico, la educación como base para derecho de mucha. Esa guía para tour,
Cameraman Garik Angela met de Zamira UB Passe de Back pa studio.